Ik heb midden in de... Hé, hey, nou gaan we niet praten. Yo mensen, verkeerde keer, leuk dat je kijkt naar mijn Rocket League! Eigenlijk wilde ik mijn intro echt helemaal zo... hallo, leuk dat je kijkt. Hey, juist. Oh god, we hebben... Dit is echt... Verrokjes Lopez. Zulke bullshit dit. Zag iedereen op die bal duiken? Hey man. Ah, ik heb de boost in ieder geval. Kom op. Oh, nice. Nice shot, Verrokjes. Verrokjes Lopez. Heb je goed gedaan, meneer? Verrokjes. Wat vind jij ervan, poes? Verrokjes. Thijs, ga je poes niet uit tijdens de opnames. Waarom heel, niet? Vind ik heel naar. Nou, we mis met mijn poes uit. Ik eigenlijk niet kunnen. Oh, ik eigenlijk niet kunnen. Ik heb een leuke dingetje, een leuke trail. Je hebt een wat? Een leuke trail. Trail? Ja, een trail. No. Oh, waarom beukt deze man mij nou? Wat is hiervan helemaal zijn bedoeling? Wow. Het geluid staat zo lekker hard. Zo, ik heb lekker even iemand een balletje afgebeukt. Oh, Verrexios, Loopses. Ja, lekker met z'n allen voor de bal. Heel leuk, dan gaat deze hele game toch om. Zo. Oh, come on. Mr. Lopez. Ik heb iemand vermoord. Vermorzeld. Oh, ik weet niet waar ik allemaal mee bezig ben. Maar ik vind het wel geinig. Ah, dat is mooi. Fuck. Nee. Oh, beter dat die man miste. Dat was echt een perfect schot geweest. Deze boost. Kan ik even deze boost pakken? Ja, dankjewel. Kom op. Geef die bal aan mij. Nee, man. Oh, mijn god. Ferocious Lopez. Nee. Oh, mijn god. Dat was echt mooi, want als hij mij niet had geblokt, hè. Dan was het een eigen goal. Ja, come on. Ja, nice shot. Oh, ik heb een assist. Oh, mijn god. Nee. Great paas, dankjewel. Thanks, motherfucker. Even de schouders losmaken. Lekker Jansen, lekker Jansen. Ik wil dat ze ook met packs komen in Rocket League, net zoals FIFA. Ik wil ook packs hier. Kan ik ook allemaal? Ja. Ja, en dan kan ik allemaal schreeuwen. Oh nee, blauwe Messi, oh mijn god. Ja, dan krijg je zomaar van die messen op je auto. No reaction pack. No. Van de Ratrix, hou eens op. Oeh, dat was echt een lekker balletje, hè. Oh, potverdikke, ik heb nog nooit zo'n lekker balletje gehad. En dan zit je hier, ben je 20 jaar oud en dan zit je te praten over lekkere balletjes. Oh, dat is gewoon mooi. Fuck! Oh, die had ik moeten raken, man. Dat was echt een mooi... Oh, fuck. Nee, wat doe ik? Oh mijn god, jongens, wat gebeurt er? Ik ben echt een noodlul. Ja, maar ik haal ze wel. Ik zit gewoon de enemy te protecten. Hé, man. Die man had een prachtige... Ariel Black. Oh, come on. Come on, jongens. Met dat balletje. Oh, mama. Mijn moeder zit met de appen over Tom. Tom is door met idols, jongens. Fijn Tom. Dat jullie het nu ook even weten. Ja, mijn moeder is fan van Tom. Ik vind dat er iemand even een comment moet maken met speel FIFA 15 of 16 op Cute Gaming. En dan, als dat zoveel keer geliked wordt, moet je dat spelen. Jij moet en zal gewoon één keer FIFA uploaden. Oké. Laat ik het zo doen. Als één iemand een comment achter kan laten met dat ik FIFA 15 of 16 of whatever moet spelen op mijn kanaal. En die comment krijgt 1000 duimpjes omhoog. Dan zal ik één keer FIFA uploaden. Dat lijkt me best wel een goede deal. Ja, dat is wel een mooie. Dus één comment met dat ik FIFA moet spelen. En die comment, maakt niet uit bij wie die 1000 keer wordt geliked. Geliked. Maar als die 1000 keer wordt geliked, dan... upload ik FIFA, dus bij deze aflevering. Moet je wel een pack opening doen, hè? Ja, dan gaan we een pack. Ik weet begot niet wat het is. Ik heb één keer in mijn hele leven FIFA gedaan. Hey man. Nou, eigenlijk 2-3 keer misschien zelfs. Ik help je wel. Kom wel goed. Laat ik nou net ook FIFA 16 hebben. Nou, dan zie ik Thijs ook weer eens een keer na 8 jaar. In real dan. Zij zien elkaar nooit. Oh mijn god, dat was een mooie goal geweest. Hopsie flopsie, 30 ja, seconds remaining. Kijk, ja, of je doet of FIFA, of gewoon een crossbar challenge. Ja, oké. Het is de comment. Daar moet in staan FIFA en crossbar in één comment. En die comment moet dan 1000 duimpjes omhoog. Ja, laten we 900 doen. Kijk, dat is nog eens op een andere manier om likes vragen. Ik vraag niet, nee, meen je dit? Waarom gebeurt dat ons altijd?
Oké, maar luister. Dat is een hele originele manier van likes vragen. Ik vraag geen likes, ik gun jullie 1000 likes. Eén van jullie gun ik 1000 likes. Normaal is mensen altijd, ja, ik wil 20.000 duimpjes omhoog op deze video en dan zal ik het doen. 1000 duimpjes omhoog op die fucking comment. Dat gaan we eens even lekker doen. Nou, dan gaan we lekker ook van die goede muziek en dan bij de drop, dan krijg je een messie. Ja, bij de drop, ja, klopt. En dan is het zo heel naar, want dan doet iemand zo'n drop en dan uiteindelijk... Waarom is fucking Mavis offline? Ik begrijp heel wat van FIFA. Mavis. Bam, we hebben het over een moeder. Wat? Ja, het staat er in de chat. Wat? Ja, het staat in de chat. Kijk maar. Waar in de chat? Dan moet je even de chat weer openen. Ja, mag ik het zo meteen even... Ik heb weer iemand kapot gemaakt. Ik maak meer auto's kapot dan sommige mensen relaties. Laten we dat er maar even uitknippen. Nee joh, lekker laten zitten, boeien. Voordat we lekker veel haat krijgen. Oh, jij, wat ik het niet. Blijf hier buiten. Ik maak geen relaties kapot en ik heb niks erover gezegd. Ik maak ook geen relaties kapot. Met relaties kapot maken bedoel ik dat een andere persoon iemand anders zijn relatie kapot maakt, hè? Ja, bijvoorbeeld, stel jij hebt een relatie kapot. En ik ga helemaal tegen jouw vriendin of vriend, maar net wat je lekker vindt. Ga ik tegen jouw vriend of vriendin, ga ik even... Meen je dit? Maar, oké, iemand... Oké, Mavis, you must be 12. Lal, suka, bliet, Rajbi, no stop! Moet ik heel eerlijk zeggen, hoi. Ik heb een keer voetbal. Toen was ik aan het voetballen en er was zo'n ijzeren glijbaan. En ik had een jurkje aan. Ik was, laten we het even duidelijk maken, ik was 6 of 7 of zo. En ik had zo'n bloemetjesjurkje aan, weet je wel. Ik was heel schattig toen nog. En toen ging het fout, want ik wilde heel graag glijden op die glijbaan. En het was buiten zo'n 37 graden, dus ik ga met mijn blote beentjes op die glijbaan zitten. En toen was ik vastgesmolten. Wat? Mijn huid zat gewoon vast aan die fucking glijbaan. Dat is best wel eng. Ja, toen waren helemaal beentjes rood en toen moest ik heel hard huilen. En ik heb ook een keer gehad, dus ook wel een leuk verhaal. Toen was ik super klein. Ja, super klein. Ik was denk ik 7 ook weer. Ja, zeker. Gebeurde veel toen ik 7 was. Ah, en er stond een prullenbak bij ons achter. We hebben achter mijn huis staat een grasveld. Die staat daar gewoon. Daar is een grasveld. En dat grasveld, dat heeft een prullenbak. En die prullenbak glinsterde helemaal, zeg maar, van de bacteriën. Zeg maar, van die glitters zijn, ja, godverdomme, van die glitters zijn dat. En ik ging er ophangen met mijn armpies. En toen begonnen mijn armen echt ontzettend te jeuken en te branden en allemaal van die rode vlekken erop en shit. En mijn broer was buiten met een vriend spelen. Wat zeggen hun tegen mij? Ik zei toen, auw, het doet pijn, doet pijn, doet pijn. Weet je wat hun hadden gezegd? Oh. Ze zeiden dat het pietjes had. Dat het pietjes waren wat zo erg brandde. Dus, nou, wat is mijn reactie? Ik ren huilend naar binnen, naar mijn moeder. Ik ren de kamer om en ik zeg... Mama, ik heb pietjes. Waar moest die motherfucker mij nou weer terug halen? Dat is ook een draak. Ja, dus ik mijn moeder uitgelegd wat pietjes waren. En mijn moeder zat helemaal van, dat kan helemaal niet. Dat bestaat helemaal niet. En ik van, ja, maar ik heb echt pietjes. Want het doet pijn en het jeukt en pietjes. Really? Hebben wij nu het plebteam? We hebben altijd een plebteam. Well, Anno zit in het tegenteam. Anno! Wij hebben Dijmisos en Paulidio. En hun hebben Holdan, Anno, Sam en Salman. Salman, die doet het hem. Ik kan het zien aan die naam. Oh, deze man! Deze man! Ja, hey, schiet man. Hem lekker naar ons komen. Ja, Dijmisos. Pannenkoek dat je er rondloopt op deze aardkloot. Ja, nee, Griek. Dit gaat niet gebeuren. Nee! Oh, Thijs, held van de dag. Jij krijgt van mij een Alp Elite beeld. Ik weet niet wat ik met een Alp Elite beeld heb, maar gisteren in mijn CSGO video wilde ik hem ook al... Toen zou de winnaar een Alp Elite beeld krijgen. Nee. Oh Thijs. Oh god, Thijs. Ik spring gewoon alleen maar over mensen heen, joh. Het is ongelooflijk. Door FIFA coins. Waarom beukt deze man mee? Ik heb zo'n gevoel dat ons team samenspant met de enemies. Wat als ze met z'n allen in de sky komen. Ja, ik wou net zeggen, wat als ze met z'n allen in zo'n party zitten. Ik ben niet triggerd trouwens, niet. Ik ben vrolijk vandaag. Goede zin. Jij bent vrolijk. Ja, ik ben vrolijk. Kan dat? Ja. Dat kan niet. Waarom kan dat niet? Dat anatomisch onmogelijk? Ja, anatomisch, goed zo. Wat, zo is dat, zo heet dat toch? Je kan jezelf niet anatomisch
vrolijk vinden. Nee, niet anatomisch vrolijk. Anatomisch ongemakkelijk. Ik weet niet eens meer wat ik zei, man. Laat maar zitten. Laat maar zitten weer. Toast! Ja? De bal! Nee. Nee. Oh, we waren lucky daar. We waren echt enorm lucky. Hé, hey, die stomme Griek. Ja? Die speelt die bal alleen maar naar ons goal. Hebben wij een Griek? Ja, dat denk ik. Dat is zijn naam. Wow, dat was een lekker aan Tikkie. Tikkie, jij bent hem! Motherfucker. Oh, dood. Rip, Klaas-Jan Huntelaar. Kijk deze epische strijd. Ik hield hem tegen, zag je dat? Ja, dat was ja, nee. Ja, die hield je niet tegen. Paul, doe er iets aan. Verdomme. Paul Ideo. Paul heeft geen idee, joh. Ha. Hé hey man, deze bal gaat erin. Deze bal gaat erin. Paul weet niet hoe hij een bal tegen moet. Oké, okay, Paul weet het wel. Paul, je bent de held van de dag. Daar ga je, Paul. Dat was mijn bal. Heb ik aangeraakt. Haat naar Paul. Haat naar Paul. Serieus, Paul heet. Wil iedereen die Paul heet even de FIFA comment liken? Ah ja, mijn baas heet Paul. Die mag wel echt de tering krijgen. Nee. Heeft hij je aangeraakt? Nee. Gelukkig niet. Wil je erover praten? We gaan niet met 3-0 winnen. Waarschijnlijk wordt het nu 4-0. We gaan met 3-0 verliezen. Nee, we gaan zeker niet met 3-0 winnen. Nee, maar ik bedoelde eigenlijk, we gaan niet met 3-0 verliezen. Wat er ook gebeurt, en ik ga met 4-0 winnen, verliezen. Dat heb ik toch met winnen. Ik heb zo die winstsfeer in mij. Het is zo stil in mij. Ja, rip. Oh, nice. Ik weet niet wie dat was. Was jij dat? Ik. Lekker maat. Ik word echt alle kanten op. Zie je, we gaan met 4-0 verliezen. Ik word echt alle kanten op geflikkerd. Paul, die lief nog even snel. Ben jij inmiddels al pro? Nee. Oh, nee. Jij hebt weer het geduld niet gehad om op mij te wachten. Zal ik eens heel eerlijk zijn? Ik heb midden in de... Hé, hey, nou gaan we niet praten. Ik heb midden in de nacht heb ik mijn pro gehad. Ja, hier, dat bedoelde ik. Volgens mij hadden wij afgesproken dat we op hetzelfde moment pro zouden halen. Maar nee. Kijk eens, mooi die bal zo hoog. Duitse streken. Let op, hij gaat hem er nog in knallen. Kijk maar, oh. Nou, we hebben 2 keer verloren. Ik ben totaal niet ontevreden met het eindresultaat. Ik ben triggerd. Ik ben ook een plant. Kijk, mijn ping, dat is toch niet goed? Van 8 springt hij naar 4. Dat kan toch niet, jongen, zo'n lage ping. Doe nog het. Even voor de duidelijkheid. 1 comment, of meerdere comments, maakt niet uit. 1 comment waarin staat dat ik FIFA en een crossbar moet doen. Krijgt die comment 2000 likes, dan zal ik het allebei doen. Krijgt die 1000 likes, dan doe ik 1 van de 2. Of een crossbar challenge, of een FIFA video. En als het goed aanloopt, dan hebben jullie pech, want ik haat FIFA. Dus, nou dat dus. Ik wil jullie nog steeds bedanken voor het kijken. Eigenlijk alweer. En Thijs weer bedanken voor het meedoen. Ja, graag gedaan. En tot morgen. Oh, en trouwens. Oh. Ik wil nog even iedereen succes wensen die in examens zit nu. Ja, heel vriendelijk van Thijs. Ik denk daar niet aan, want ik zit niet meer op school. Get wrecked, ik heb mijn examens al lang gehaald. Ik ben een bitch. Nee, grapje. Ik wens ook iedereen succes, maar ik denk daar niet aan. Ik weet ook niet waar school... Boeien! Doei!